West-Zeeuws-Vlaanderen, aan de monding van de eeuwenoude Westerschelde. Een prachtige streek aan de grens waarin culturen samensmelten, waar je Bourgondisch kunt genieten, je heerlijk tot rust kunt komen en mee kunt laten voeren door wind en water. In dit bijzondere stukje Nederland vind je ook allerlei historische schatten. Ontdek deze schatten via verschillende musea. Duik in het verleden en ontdek waarom West-Zeeuws-Vlaanderen is geworden wie ze nu is.